nu is die bezig. Oké. Okay. Nou, toch bijvoorbeeld een spandoek. Ja. Even pellen maar. We zullen nog denken of mee gaat jullie weer. Passeren. Ben zo weer. Nou, je loopt het topmodel hier vooraf. Goedemorgen. Wat moet ik dan vragen? Wat moet ik zeggen dan? Pak steken aan. Ik ga filmen. Oké. Doe jij filmen, Kim? Ja, ik film. Zij dat ga ik al. Laat het niet vallen, hè? Ben ik goed op beeld? Ja. Kijk, staat hij nog aan? Ja. Nergens op drukken, gewoon zo blijven. Als je klaar dan moet je hem dichtklappen, maar dat hoeft niet. Gewoon de hele weg laten filmen. Ja, we kennen! Wacht even. Ik hoop dat jeugd zo'n helder is. Ik zeg, wat is het zeggen dan? Ja. Dat ik de vuur ander tegen ben. Thank you.
Mevrouw, had u ook een vogeltje? Tegen de dieren. Jullie moeten hem strak houden, schat. Ze kennen niet iemand lezen. Wat heb je luisterd, waar zijn die folders? Ik geef ze wel hier. Die man en die kaak kan er ook wel in gebruiken. Geef die er maar even. Ben je nog het filmen, schat? Ja. Gaat wel ook. Fabulous. Op youtube.nl, Louisa Jans. Blijf ons volgen. We stoppen het betutteling. Hey, stop de betutteling. Kwak eens even mee. Oh, okay.
Dat hoort er niet. Oh, nou, Rieder, ik alleen ben van de fiets af. Ik ben al weg. Sorry, jongen. Ik weet, ik heb een kut staan. En hij is maand knippen, ja. Zeg, zullen we even allemaal een joint opsteken? Waar is die vent met die pijp? Je had net een pijp in je bek, waar is die? Ja, steek die even op, kunnen we even een foto knippen. Nou jongens, laten we weer eens even gaan kwaken. Stop de betutteling, stop de betutteling. Wij willen roken, wij willen roken. Zijn je willen roken, hey ho ho. Nee, doe. Ik kan fluiten. Nou, zullen we allemaal een sigaret opsteken? Ja, heel mooi. Kom, dat zou wel praatjes zijn voor de krant, hè? Voor de foto. Schat, waar is de joint? Ja, tada! Kijk, ze gaan eerst zien. Ja, kunnen we meer? Ja, ja, maar Kit had het nog niet aan. Even wachten. Kit moet hem aanmaken. Of naar onze vrienden. Stop de betutteling. Stop de betutteling. Stop de betutteling. Stop de betutteling. Als ik er nog wat meer kwaad hier, of komt iemand. Oh, je hebt gewoon een checkje draaien. Checkje draaien. Wachten! Oh, ik heb een zinnetje gehaald. Ik ga mijn checkje draaien. Gooi je dan geen gas in, want er staat politie. Er staat politie. Nee, mijn roken alleen. Meer doen we niet. Roken die ook? Roken jullie ook? Politie! Roken jullie? Nee, gelukkig niet. Oh. Ah, dat is wel. Hij kunt ze! Nou, dat is stil, niemand kijkt, dus we moeten gewoon even vragen. Nou, daar gaan we weer. Ja, loopt allemaal weg. Ja, oké. Dan had ik jou zo'n half gezien. Wacht, rood hè. Kun ik even naar hem en denken? Ik wacht, ik leg alles vast. Wat vindt je ervan in je tennissen? Ja, dat is erg vlieg, hè. Ik zei dat het vanmiddag
Zo, waar is de burgemeester? Zet hij nog op rechts gaan? Ja. Wij willen roken! Wij willen roken! Nederland is een vrij land en wij vinden dat we moeten roken waar het ook kan. Roken in cafés moet gewoon legaal. Ben je niet tegen die rokers lukt, dan ga je buiten staan. Goedemiddag. Dat is niet de bedoeling. Dan steek je er gewoon ook één op. Nou, gaan we weer even. Wij willen roken. Wij willen roken. Wij willen roken. Wij willen roken. In elk café. In elk café. Ik heb al genoeg acties gevoerd. Niet alleen dit. Ja, we gaan hem even met de vogels over het gras. Kom op, jongens. Kom. Kom op, schaam. Lekker die schaam, kom op. Of laat die nagels eens zien. Zullen we weer een liedje zingen? Ja. Wij willen roken. In elk café. In elk café. Stop de verdutteling. Thank you.
een sigaretje. Is die gelukt, hè? Ze hebben er gewoon scheid aan. Ze hebben liever geen sigaret in de mond. Wij Nederlanders zijn gewoon te bang, dat zie je wel, want ze durven allemaal niks te zeggen. Nou jongens. We gaan naar de stamgroep van Geert Vollek. Je hebt een biertje drinken en een sigaretje roken. Kom op. En zijn rook hier ook beloofd. Nou, ik vind u van de algemene betutteling eigenlijk te erg. Mensen mogen zelf niks meer doorheen. Mensen, wat vinden jullie ervan dat we niet mogen roken?
Nou, de niet roken ze toch een boete. Ja, dit is toch een schande. Binnenkort betalen we nog belasting als we lucht willen happen hier. Juist. Ja, maar dat is zo. Het is veel te veel om betutteling, vind ik. Dankjewel. Stop de betutteling, want wir willen roken. In elk café. Stop de betutteling, want we are smoking. In every café. Ik weet hoe je het zegt in het Engels. Ik zal het even de andere taal doen. Viva die keer toe, voilà, travailler. Door de overheid op dit moment? Nou, dat is op zich niet nodig, want mensen kunnen zelf al beslissen wat ze willen. Bye.
minder aan het sigaret dan wij roken. Wij willen roken! Wij willen roken! Want wij willen roken! Wij willen roken! Goedemiddag! Hey, waar is het? Stef! Ik dacht, het is mijn telefoon, maar ik heb het zelf gezien. U zet ze de krommel uit. Ik heb nou hetzelfde recht om wat. Nou, dit was onze demonstratie. Staat hij nog aan? Dit was onze demonstratie tegen het rookverbod. Dat heeft niet gebaat, want de mensen blijven zitten. Nou, ik zou zeggen, tot ziens.